Ja, het wordt steeds drukker op de Brabantse wegen. En natuurlijk blijven we investeren in het aanpakken van knelpunten. Maar we zullen ook echt nog stappen voorwaarts moeten maken door meer mobiliteit met elkaar te delen. Deelfietsen, deelauto's, dat zijn allemaal manieren waarin je niet in je uppie, in je eigen vervoersmiddel van A naar B gaat. En de rol van de provincie wordt er ook een dat we dat nog veel meer gaan stimuleren. Maar bijvoorbeeld ook, nu zijn we met het bedrijfsleven in de Brainport-regio bezig om te kijken of we niet weer het nieuwe collectieve vervoer ook voor het bedrijfsleven terug kunnen halen. Vroeger was dat heel gebruikelijk bij Philips. Nou, dat zijn we nu even wat minder gaan doen. En nu zijn er een aantal bedrijven die ook bij ons op de deur kloppen van hey provincie, kunnen we daar niet samen in optrekken? Nou, dat zijn typische ontwikkelingen die bij deze tijd horen en waarvan wij zeggen dat we daarmee aan de slag gaan. Maar je gaat wel de wegenbelasting verhogen met 2,5%. Ja, en dat is geen populaire boodschap. Daar zijn we ons absoluut ook van bewust. Dat doen we niet met plezier. Maar het is helaas wel nodig. Als je ziet, de afgelopen jaren zijn de prijzen, gewoon de uitgaven die we als provincie te doen hebben. Van dan gaat het over het aanleggen van wegen of over allerlei andere planten van bomen. Dat is allemaal duurder geworden. En de afgelopen jaren hebben we dat iedere keer kunnen doen zonder dat door te rekenen aan de inkomstenkant. Ja, want u heeft ook nog dat potje van de accenten. Ja, helaas moeten we dat nu wel doen, want dat komt er inderdaad nog bij. Dat de investeringsmogelijkheden vanuit de accentgelden, het accenttijdperk, die zijn afgelopen. Dus daarmee zie je ook dat er een nieuw normaal ontstaat, waarbij we helaas ook een extraatje moeten vragen van de belastingbetaler. We gaan er absoluut voor zorgen dat dat ook op de goede plekken geïnvesteerd wordt. Dus daar waar onze economie sterker wordt, daar waar Brabant duurzamer kan worden. En dat het gewoon veilig en fijn leven is in Brabant.